Kan je al iets vertellen over wat we straks gaan zien op het podium? Nou, wat ik kan loslaten, klein tipje van mijn sluier. In Road to Rotterdam volgen we de 4 presentatoren en de Nederlandse organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering vertellen Chantal, Edcilia, Jan en Nicky hoe belangrijk een goede look is voor de presentatie van het Songfestival. Whatever happens, I was looking good. En kijken we mee naar de fitting van Chantal haar jurk. En dat is heel gaaf. Samen met Head of Show Gerben Bakker nemen we een kijkje achter de schermen bij de opnames van de Grand Final Interval Act met onder andere Afrojack. Oh my god, als ik er niet goed uitzie op die 3 avonden, dan kan ik het ook nooit meer terugkijken met trots. Een songfestivalwaardige outfit moet iets zeggen. Het moet ergens voor staan. Het moet me mooier maken. En ja, van mij mag er wel echt, als je glam hebt, dan heb je daarboven nog een soort van niet te houden glam. Daar wil ik graag zitten. Dat wordt mijn hoekje, ja. Ik denk dat je outfit best bepalend is voor de, nou ja, sowieso natuurlijk letterlijk voor de look en feel. Maar het geeft je ook een andere status. Niet dat je je dan anders moet voordoen, maar op het moment dat je natuurlijk een heel mooi pak aan hebt en je hebt een stropdas om, ja, dan ga je automatisch anders staan. Dan ben je veel meer bewust van dat je rechtop moet staan en dat je netjes bent. En dat heeft best wel invloed, denk ik, op je prestaties. Nou, ik bedoel, als je er gewoon goed uit kan zien, dus een goede jurk en een make-up en je haar zit goed, dan helpt het in ieder geval wat, denk ik, zelfverzekerd te staan. Dan weet je, whatever happens, I was looking good. Dus dat helpt in ieder geval voor je zelfesteem. Ja, ik bedoel, je kan er mooi uitzien, maar als je allemaal onzin kruidt, dan helpt het ook niet. Dus ik denk dat het samen gaat. Maar de kleding en make-up en haar, dat zorgt wel natuurlijk voor de helft van dat je je goed voelt. En als je je goed voelt, dan gaan andere dingen vaak ook beter. Ja, de outfit en gewoon de hele presence, die helpt ontzettend met hoe je daar staat en hoe je het gaat brengen. Als je in iets staat waarvan je denkt, oh, weet ik niet hoor, Europe, dan breng je het ook niet fijn. Dus je moet echt staan en in jezelf geloven en het voelen. Ja, we zijn nog niet helemaal uit over de outfits die we aan hebben. Die meiden zullen wel met jurken op de proppen komen. Ik heb wel gevraagd of ik gewoon in een net pak ten tonele mag verschijnen. En of dat dan een rood, blauw, groen of paars pak wordt. Dat vind ik ook nog best leuk een keer. Maar wel gewoon een beetje van hetzelfde. Kijk, topperspakken heb ik 1 keer per jaar aan. En laten we die voor het Songfestival maar even thuis. Ik zou iets meer out of the box gaan. Ik ben heel erg veilig met mijn outfitjes. Ik vind wel dat het vaak lekker moet zitten. Dat ik niet te druk moet maken, dat ik niet kan ademen. Of dat ik geen stap kan zetten omdat het allemaal te strak zit. Maar ik vind dat we iets extra's mag hebben. Het is toch show, het is entertainment. En het mag iets groter en niet zo, doe maar gewoon. Dat niet. Nou, ik heb gelukkig een heel fijn team om me heen, die er altijd voor zorgen dat ik er netjes bij loop. En ik denk dat het voor mij ook vooral inhouden wordt. Want ik denk dan, nou ja, de hele wereld kijkt. Laat ik even wat meer doen, maar er zit al zoveel op. Ik heb wel voor mezelf besloten, oké, Nick, mooi. Gewoon mooi. Je hoeft niet weer 100 scenen te plakken. Of weer daar geel of roze. Of weer een statement in je kleuren. Nee, gewoon mooi. Je mag ook gewoon mooi. Maar ik heb wel stress, ja. Ik denk niet dat ik er heel anders uit ga zien. Ik had vorig jaar mijn haar een stuk langer. Toen had ik mijn baard laten staan. En nou ja, het was gewoon leuk om eens te kijken hoe dat eruit ziet. Want ja, ik heb denk ik al 25 jaar hetzelfde haar. En ik heb pas sinds 5 jaar baardgroei, dus dat kon ik niet in testen. Maar ja, nee, nu, dit is wat ik ben en zo wil ik me graag laten zien. We zijn vandaag een doorpas aan het doen bij David Laporte. En dat is een van de ontwerpers van de jurken die we mogen dragen bij het Eurovisie Songfestival. Ja, een songfestivaljurk maken is helemaal niet zo makkelijk. Dus dat lig ik natuurlijk ook wel even van wakker. Dan denk ik, hoe gaan we dit nu weer aanvliegen? Ja, ik denk dat je een jurk moet hebben die heel bijzonder is, maar die ook een heel groot publiek moet kunnen aanspreken. En waarin gewerkt moet worden, maar waar je toch iets van jezelf als ontwerper, of een klein verhaal in kan vertellen.
En ik vind het zelf altijd heel belangrijk als je kleding maakt, dat je heel goed kijkt naar de persoon waar je het van maakt. Dus dat je kan niet alleen maar, het gaat niet om mij hier, het gaat om een soort samenspel. Met z'n allebei die het kledingstuk aan het maken. Ik heb er 4 nodig. Ja. Eerste halve finale, tweede halve finale, finale en dan voor de voting nog een andere. En dat is heel gaaf. Ik bedoel, ik had het al leuk gevonden om 1 jurk te hebben en nu zijn het er 4. Ik ben Head of Styling en in het geval van de presentatoren houdt dat in dat ik de overview heb over met welke ontwerpers we samenwerken en hoe dat samen vervolgens in de 3 verschillende uitzendingen een mooi geheel gaat worden. Toen ik werd aangekondigd als Head of Styling, toen stond de telefoon zeker rood gloeiend. Maar uiteindelijk ben ik natuurlijk in mijn netwerk op zoek gegaan naar de mensen waarvan ik denk dat ze het beste voor de job zijn. En we hebben waanzinnig veel Nederlands ontwerptalent. En wanneer we dat aan heel Europa en daarbuiten kunnen laten zien, maken we daar natuurlijk graag gebruik van. David is waanzinnig in het abstraheren van hele natuurlijke vrouwelijke vormen. Dus alles wat hij ontwerpt is super krachtig en super vrouwelijk, maar hij geeft er dan toch een hele moderne, abstracte touch aan die onverwacht is en wat ik graag laat zien aan de wereld. Je houdt heel erg rekening mee dat je met z'n 4 staat. Ik kan het niet maken dat ik een jurk met een hele grote onderkant heb en dat ik tegen Jan zeg, jij moet 2,5 meter bij mij vandaan staan, want anders deukt hij in. Nee, je moet ook gewoon collegiaal moet er ontworpen worden. Wat een ontzettend grote rosette of zo, dat kan ook niet. Want je kan niet een soort van effect creëren dat je dan je collega aan de oren slaat. Dus ja, je moet echt met heel veel dingen rekening houden. Je kan dus niet tegen een ontwerper zeggen, carte blanche, kijk maar. Je moet ermee kunnen werken. En dat is soms wel een beetje een dooddoener voor een ontwerper. Vandaag waren we in de fase dat hij een proefmodel heeft. Dan heb je een jurk van katoen aan. Die stof kan hij nog knippen, spelden. Dus we hebben vandaag nog niet gepast. Je past nooit meteen met de goede stof. Want dat is meestal best wel dure stof. Dus nu kan hij ook nog gewoon heel rigoureus gaan knippen erin. Dus vandaag was het basismodel. We gaan ons best doen om een spectaculaire jurk te maken. En nee. Ik zit onder zwaar contract. Ik mag niks zeggen in mijn leven. Nee, helaas. Ik ben Gerben Bakker. Ik ben Head of Show van het Eurovisie Songfestival hier in mei in Rotterdam. Vanavond zijn we hier opnames aan het maken voor een grote intervalact voor de grote finale. Dat is eigenlijk een pauzeact. En ik denk dat we iets unieks gaan doen, is omdat wij de intervalact gaan combineren met een film en een live act onstage. En vanavond nemen we een deel van de film op. Wij willen graag tijdens het Songfestival het beste van Nederland laten zien. En als je denkt waar Nederland dan beroemd om is, dan zijn er natuurlijk is het ons water, de tulpen. Maar we hebben nog een heel ander groot exportproduct en dat is onze dance scene. De top DJ's die hebben al jarenlang de wereld veroverd. En een van die top DJ's die het echt al heel lang echt altijd heel goed doet en altijd in de top 10 staat. En dit jaar op nummer 7 is Afrojack. Zijn roots liggen hier in Rotterdam. Dus wij hoeven niet heel lang na te denken om eerst het gesprek met hem aan te gaan. Ik ben niet zo van bijgeloven enzovoorts, maar ik ben natuurlijk een DJ en producer. Dus ik ben gewend om in een studio te zitten, in een club of op een festival. Maar dat ze nu de hele brug afsluiten voor deze show, dat is echt... ik voel me heel erg trots dat ik hier deel van uit mag maken. Ik kom uit Spijkenisse. Ik ben hier opgegroeid. Dus dat, ik ben over heel de wereld geweest, maar ja, de Rotterdamse mentaliteit die haal je er niet uit, denk ik. Ik denk ook echt dat het iets gaat worden van een hele magnitude, heel groot. Dat het er heel groot uit gaat zien. Het is heel vet om daar een onderdeel van uit te mogen maken. Het beeld van een DJ achter een DJ-boot, dat kennen wij natuurlijk allemaal wel. Dus we wilden iets speciaals doen. Het thema is Open Up, dus we wilden heel graag een verbinding gaan leggen. Ja, er komt nog veel meer voorbij, ga ik allemaal niet verklappen. Kijk, moet maar lekker gaan kijken, zou ik zeggen. En op een gegeven moment, na een aantal minuten, gaat de film over naar live on stage in Ahoy. En dan brengen we alles tot een climax in Ahoy zelf op 22 mei tijdens de grote finale. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube-kanaal van Afrotros.